Als er weer een Alvestedentocht komt, kunnen alle leden meedoen. Van de morgen weer er een passenconferentie van de vereniging Friese Elfsteden. Ontnota waren er alle jaren lotten en mochten er maximaal 16.000 rieders op het ijs. Van de 30.000 leden die er nou binnen gaat het bestuur ervan uit dat bij een eventuele tocht 24.000 leden meedoggen. Om het groeiental rieders de romte te jan worden er in en om Snits 2 routes ontwikkelen, troch het centrum heen en boetenom. Na Snits en Driels leidt het Riedersveld meer uit noord en is een voldwaande capaciteit voor zo'n 24.000 deelnemers, denkt voorzitter Wieling. De provincie Friesland zal hem inzetten voor betere kwaliteit van voedselbankpakketten. Producenten van vaste producten als groente en vlees worden actief benaderen om goed beschikbaar te stellen. Ik wil de provincie de duizenden gwozen die het in Friesland sketten worden, ter producten verwerken. Poppenspeler Fijke Bosma is verstoorn in zijn woonplek Amsterdam. Hij wie binnen in Isbrechten. De theatermaker ontwikkelde zijn poppenspul in de Tweede Wereldoorlog en waard wroot verneemd. De Frieske film Sjoch de Leidt wat op het dik ging oer hem. Bosma is 93 jaar geworden. Vannacht wordt het 9 graden, er is kans op rein. Het weekend is bewolkt, maar rein of stoorrein en het wordt een graad of 10.